Hoi, ik ben Helma van de Facebookgroep Stenen Schilderen en ik wil jullie vandaag laten zien hoe ik een beschermengeltje ga maken. Beschermengeltjes zijn altijd leuk. Iedereen kent wel iemand in zijn omgeving, zeg maar, die of ziek is of iets ergs heeft meegemaakt, die gewoon een beetje in de put zit. En dan is een beschermengeltje altijd heel leuk om te geven. Als troost of als houvast. Altijd leuk, zo'n engeltje. Ik ga dat doen op een Santorini steentje, een kleintje. Santorini steen is een mooie gladde steen. Met een glittertje erin, zoals je ziet. Mooi glittertje erin. Je kunt er zo op werken. Je hoeft het niet met een primer of zo voor te behandelen. Hij is hartstikke glad en super wit, dus de kleuren komen mooi op. Hele fijne steentjes om op te werken. Ik ga laten zien dus hoe ik die teken. Gewoon heel simpel hoor. Ik ga een heel simpel dat iedereen dus dat kan doen. Gewoon een rond gezichtje. Met een beetje een jurkje. Gewoon een simpel jurkje. Voetjes eronder. Hele kleine handjes met drie vingertjes. Een beetje haar. Krulletje. Leuk. Een aureoltje boven het hoofd. En natuurlijk vleugeltjes. Zoiets. Gewoon eenvoudig engeltje. Ik begin met het gezichtje. Ik gebruik daarvoor de Deco Art Americana verf die ik bij Nettie Blassman heb gehaald. Atelier Nettie Blassman. Daar kun je cupjes Deco Art Americana verf kopen. Dat is handig om eens te proberen misschien. Zelf fijne verf. Je kunt er ook mee dotten recht uit het potje. Dus dan hoef je je verf allemaal niet te verdunnen en zo. En ik ga eerst eens beginnen met het gezichtje en op te zetten in een natural buff. Dat is een beetje een huidskleur. Dan maak ik even het gezichtje alvast in die kleur. Maar ik wil dat gezichtje ook een klein beetje laten leven. Dus niet zo saai, vlak kleurtje. Ik wil daar een beetje een blosje inbrengen. En dan heb ik een kleurtje gemixt met roze en een beetje crème kleur, zeg maar. Ik hoef mijn penseeltje ook niet schoon te maken. Ik pak een beetje van dat roze en ik zet hem twee puntjes op de wangetjes. Dan maak ik mijn penseeltje een beetje schoon, droog. En dan ga ik die kleur een beetje mengen in die huidskleur, zeg maar. En dat hoeft niet per se in twee rondjes te zijn. Ook hier een beetje tussen de haartjes. Er zit wat schaduw. De zijkant van het gezichtje een beetje. En dan met dat puntje draai ik dan een beetje rond. Zodat ik een beetje verschillende kleurtjes heb in het gezicht eigenlijk. Als je vindt dat het te donker wordt, dan pak je gewoon de lichte kleur weer een beetje erbij. Zo. De handjes, die doe ik gewoon in de huidskleur. En de voetjes ook. Gewoon blote voetjes.
beetje bibberen. Heb ik wel meer last van. Zo. Dus, gezichtje heeft een beetje een blosje gekregen. En de handjes en de voetjes heb ik gekleurd. Dan ga ik het jurkje doen. En daar heb ik een verf voor met glittertjes erin van Cadence. Cadence, ja. Cadence. En er is nog een nieuwe verpakking. Die heb ik pas gekocht namelijk. Speciaal. Oh, een beetje moeilijk open te maken. Ja. Zo. Kijk, mooi glitterkleurtje. En hierop, ik ben zuinig. Hierop kan ik al verf pakken. En dan ga ik het jurkje mee doen. Kijk, het is een mooi glitterkleurtje. Mooi roze jurkje. Proberen te doen. Lijntjes. Nou. Keileuk glitterjurkje. Potje dicht. Kijk eens, hele leuke glitterjurk. Dan ga ik de haartjes even doen. Die doe ik in het Sienna, Burnt Sienna. Dus ook weer met de Deco Art Americana verf. Deze kant. En ook die krulletjes ga ik even doen. En dan maak ik mijn penseeltje een klein beetje vochtig. Dat ik goed die lijntjes kan trekken. Dus een beetje vochtig penseel. Niet te nat. En dan proberen die lijntjes van het krulletje te volgen. Vochtig, zie je. Zo. Dan vind ik het wel leuk om het goud, de oude jureltje te doen. Ik heb hier een beetje goud op mijn pelletje liggen. Goud is altijd leuk om te gebruiken in schilderwerkjes, vind ik. Geeft net iets. Een leuk gouden aureoltje. En ik wil op het jurkje wil ik een ster. Of iets. Dus even kijken. Een sterretje. Gewoon een simpel sterretje. En ik wil een paar kleine gouden bolletjes. Dat doe ik met een dot tooltje. Even de jurk een beetje versieren. Een paar stipjes. En hieronder.
Beetje meer verf. Een randje met stipjes. Maakt het dan toch weer een beetje aparter. En ik heb van de Action heb ik hier 3D paint. Daar kun je eigenlijk ja, mee schrijven ook zelfs. Er zit een spits puntje aan. Maar ik ga het gebruiken voor de vleugeltjes. Er zit een beetje een glittertje in. Dan zet ik dan even een beetje een puntje in de vleugeltjes. Zo. Pak ik mijn kwastje weer. Even droog maken en dan ga ik de uitsmeren. Die glittertjes. Een beetje doorzichtig en dan glitters erin. Dat is altijd leuk. Glitter in goud. Zo. En dan ga ik hem even drogen. Pak ik mijn föhn even. Klein momentje. Dan had ik het even goed drogen. Want we gaan dat een fijnlijner gebruiken nu. En als het verder vochtig is, dan is dat niet goed te doen. Een beetje te snel doen, denk ik, maar ik ga voorzichtig zijn. Ik gebruik voor de lijntjes een Micron 05. En ik ga nou alle lijntjes eigenlijk omtrekken, ook het krulletje van het haar. Dan wordt het meteen al heel anders als je dan lijntjes gaat trekken. Handje, heel kleine vingertjes. Zo. En zo zie je dat dan zo'n simpel tekeningetje eigenlijk hartstikke leuk wordt. Drie vingertjes. Vleugeltje. En onder. Voetjes. En dan moet ze natuurlijk een leuk gezichtje hebben. Gewoon simpel twee oogjes. En een leuk lachend mondje. En dan vind ik het altijd leuk om dan er gewoon de schermengel onder te zetten. Schermengel.
Dit is ze gewoon eigenlijk. Leuk, simpel schermengeltje. Hartstikke leuk om cadeau te geven. En als je dan zo'n organza zakje bij de Action heb ik die gehaald hebt en je doet het engeltje erin, dan heb je toch een hartstikke leuk cadeautje om te geven aan iemand die het moeilijk heeft of die ziek is. Hartstikke leuk. Daar zijn ze blij mee. Dus ja, dat wou ik jullie even laten zien. Dus ik hoop dat jullie beschermengeltjes gaan maken voor iedereen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.